Over één ding zijn we het als professionals in de ouderenzorg allemaal eens. We willen het beste voor de mensen die we verzorgen. Maar hoe kom je erachter wat dat beste is? Dat kun je onderzoeken. Maar veel onderzoeken zijn kwantitatief. Ze laten zien dat er iets mis is of goed gaat. Maar niet hoe of waarom. Maar er is een manier om van hen precies die kwalitatieve output te krijgen die je gaat helpen. Om beter in te spelen op hun wensen, om de interactie tussen de bewoners en de mensen op de werkvloer te verbeteren, om waardevolle inzichten te verzamelen en om uitkomsten te krijgen die je kunt vertalen naar beleid. Hoe? Met de narratieve methode. Een wetenschappelijke onderzoeksmethode die nieuw is voor de ouderenzorg. Hij is ontwikkeld in samenwerking met zorgpartijen en getest in de praktijk. De narratieve methode leert medewerkers echt goed te luisteren naar de verhalen van ouderen. Maar ook de juiste vragen stellen, functioneel zwijgen en het analyseren en verwerken van de uitkomsten. Na een korte cursus kunnen de medewerkers aan de slag en verzamelen zij resultaten die specifiek en uniek zijn voor jouw organisatie. Zo verbeter je je organisatie duurzaam. Beter zorgen voor ouderen begint bij weten wat hen bezighoudt. Kijk voor meer informatie op de website.